Hier kan je zien dat is het schutwand. En dan krijg je hier die kom, die is rond. En dan kan ze op die kant erin varen. En dan trekken ze er een zegen in rond. En die brengen ze hier in een vanghok, noemen we dat. Er zat ook een boeiem zit eronder. En die zegen die halen ze er hier uit. En dan kan ze de vis eruit scheppen. Zie ik nou toch van? Ja, hier met de schepbeugel scheppen ze de vis eruit. We troffen oud-visker Pier Attema en zijn pakencezer Simon Korenstra bij de opening van de tentoonstelling in Haas. Fiskers, jong en oud, kwamen aan op de foto's over 80 jaar visserij. Met dikke zuidwestelijke wind van Ameland af en Sivko stoomde de huis, dus een stuk op 8, 9. En Frans had zijn gele oliejasje aan, iedere keer kwam er zo'n bas water over me en dan kwam het kopje weer boven. En we schudden, maar dit kanaal ook. Geweldig, mooi te zien, geweldig. De lol is eraf, wat dat betreft. Ja toch? Ja. Ze gunnen elkaar nou het licht niet meer in de ogen. In het jubileumboek dat bij de tentoonstelling verschijnde, staan de verhalen van de verschillende families. Ook die van de familie Attema. In 1939 ben ik bij ons vader aan boord gekomen. En toen gingen we helemaal volop op garnalen vissen. Voorheen deden de hering en de showvis vissen. En dat seizoen dat was eind juni afgelopen. En dan gingen ze garnalen vissen voor de puff, voor de vismeel. Kon jou in jouw tijd er een goed stuk ballen afzien? Nou, de visserij dat had ups en downs, bergen en dalen. Je had regelmatig een dieptepunt, dan was het weer heel slecht en dan leefde dat weer op. Dat is nou nog zo. 2012 een goed jaar. Wij hebben van het jaar hebben we gewoon een goede prijs gemaakt. En dat komt omdat er toch een weinig aanbod van garnalen was. Er was wat minder te vangen. De vangsten waren wat minder en ja, dan compenseer je dat met de prijs meer dan dat je meer kilo's vangt. Garnalen, de 3 kleuren in top. Je neemt ze maar mee of je eet ze hierop. Ik denk aan mijn liefje, wat neem ik haar mee? Die kleine juweeltjes zo vers uit de zee. Ben gek op een poontje, op bijting en haal, maar ik hou nog het meest van een broodje garnaal. Mijn vrouw is de stad in, wat koopt ze dan vaak? Mijn liefste, wat heb je een goede smaak. Maar Pier en Simon zagen we nog eens bij de foto's in het Hannemahoes. Dit ben ik. Toen was ik net in dienst, 49. En toen had ons vader dit schip was net klaargemaakt. Er zit ook een garnalen drogerij in. En deze Harlingen 89, die heb ik in 54 van Lammertveld gekocht. Want die was een ander schip. En toen ben ik hier voor mijn eigen begonnen. En dit werden toen de Harlingen 22. Ik heb een moeilijke vraag. Wat vinden jou nou de mooiste foto die dit keer ging? De mooiste foto? Ja, heb ik van die. En ik wil graag weten waarom. Zie je maar even, zeg maar even. Ik weet het wel. Oh, dan begin ik met die. Ja, want ik heb hier een foto zien en dat is een beeld. Dat heb ik van mezelf, kan ik me er bij bedenken. Want dat zijn 3 schepen en dat noemen ze de 3 musketiers. En dat is een foto van oom Johannes en mijn andere opa, Steven. En mijn vader met het oude schip. En dat is van de oude Harlingen 13, van mijn opa Steven. En dat is oom Johannes. En dat vind ik een van de mooiste foto's. Net stonden we bij de Harlingen 23, daar nou. Dat is dit schip. Ja. En dat is de oude Harlingen 20. Dat was een Zeeuwse mosselhenk, die was van zijn vader. En dit is mijn vader. En hij zei puff is, dat is nog puff. En hier lezen ze op de platen dat ze droogd worden. Dat is het schip van Jan Bakker. Dit is mijn broer. Dat is jonge Jan Bakker. En dat is Jaap Wouters. En deze foto die is van een aanzichtkaart van Vlieland. Wij waren dus op vakantie op Vlieland en toen zagen we die aanzichtkaart in de winkel liggen. Ik sta op de kade, een visser die groet. De week duurde lang, maar de vangst maakt het goed. Hij denkt aan zijn liefje, wat neemt haar mee? Die kleine juweeltjes zo ver uit de zee.
Wat is er nou het mooie aan garnalenvisken? Nou, dat was in oorstijd een vrij beroep. Op een bepaald moment, ik was bij zijn vader aan boord, toen ben ik zetschipper geworden op Harlingen 4. En toen in 1954 kocht ik zelf een scheepje en dan ging je naar de man van het productschap om een vergunning. En dat werd geregeld, want je had al zo lang vis, je kreeg een vergunning. En je moest naar het politiebureau om een consent dat je op het wat vissen mocht. Maar vandaag de dag hebben ze zo'n map met papieren. Dus het mooie wat Siebe er nog in zie je, dat weet ik niet. Hij wel, denk ik. Ja, zeker. Nee, maar dat vrije beroep, dat is nog steeds zo. Als we de boot opstappen en we gaan naar zee, dan ben je visserman en dan ben je op jacht naar de garnalen. Ja. Kan je uitleggen hoe dat nou precies gaat met het visje? Nou, ze hebben hier nou de zakker in hangen. Hè? Die laten ze vieren, die komt buiten boord. En dan komt het uit te staan. Dan pikken ze hem hier in een haak dat die helemaal vrij is. En dan doen ze de gieken plat. Dan komen ze zo. Oh ja. En dan laten ze het op een gegeven moment zakken. Dan kan een gieken plat. En dan kun je de draad vieren en dan komen ze op de bodem. Hoe voorkom je nou dat de orenvis maar aan boord komt? Nou, wij vissen met zeefnetten. En dat is eigenlijk een net met wijdere mazen wat erin zit. En die loost op de onderkant loost die de vis. En de garnalen die springen daar doorheen. Oh ja. En die gaan mee aan boord? Ja, die komen in die zak. En dat kunnen we aan boord huizen. Maar als wij vis willen eten, dan moeten we het kopen in de winkel, want we vangen geen vis meer. Nee. Gelukkig binnen de garnalen vergees. De tentoonstelling 80 jaar visserij doet het nog rond 24 maart. Van meer viskersverhalen zorg dan op de Facebookpagina van de K-route. Dag is het garnalendag, eet je maar vol.